VOJ-leerlingen van het district Brokopondo zijn beloond voor de positieve resultaten die zij hebben geboekt bij het toetsmoment over gender en gendergerelateerde vraagstukken. Het bureau Genderaangelegenheden van het ministerie van Binnenlandse Zaken, die de toets afnam, heeft de leerlingen afgelopen vrijdag verrast met leuke prijzen. De toets of station race is in juli afgenomen. De leerlingen hebben enkele weken daarvoor een training gevolgd over gendergerelateerde vraagstukken. Sharon Sarijan Chokro, beleidsadviseur op het ministerie van Binnenlandse Zaken, zegt dat Brokopondo niet het eerste district is waar dit project is uitgevoerd. Ze geeft aan wat de bedoeling is van de toetsmomenten die georganiseerd worden. Wat wij beogen te bereiken is om gender, de gendergedachte, bewustwording te brengen van de gendergedachte en alles wat daarmee te maken heeft, waaronder ook geweld tegen vrouwen, huiselijk geweld en kindermisbruik, dat we dat willen verspreiden over de hele samenleving. Dus vandaar dat we ook verschillende doelgroepen aandoen. Wanneer we komen op de VOW-scholen worden niet alleen de leerlingen bereikt, maar ook de leerkrachten. Want de leerkrachten zijn allemaal eerst getraind geworden. Dus hebben we alvast de leerkrachten bereikt. We gaan ervan uit dat die leerkrachten hun gezinnen hebben en familieleden. Dus die gaan het verder verspreiden. Dat was de bedoeling en dat is ook de afspraak die we gemaakt hebben met de scholen. En de leerlingen krijgen dan op deze leeftijd, worden ze al in contact gebracht met de gendergedachte. Wat houdt gender in? Wat zijn de rollen van mannen en vrouwen? Wat wordt van ze verwacht? En hoe moeten ze zich daarover opstellen? En hoe gaan ze ermee om? Sarijan Chokro zegt verder dat het ministerie ook op middelbare scholen trainingen verzorgt. Ze is heel tevreden over de prestaties in Brokopondo. Als ik terugkijk naar de antwoorden die de leerlingen hebben ingevuld, de scores. Ze konden als groep konden ze een totaalscore halen van 158 punten. En de groep met de hoogste score heeft 153 punten behaald. Ik moet dan direct erbij zeggen dat een van die opdrachten erg moeilijk was. Het waren wel spannende opdrachten. Op creatieve manier hebben we geprobeerd door middel van het maken van puzzels, van verbindingen, moesten ze dus de vragen eigenlijk beantwoorden. En een van ze was wel erg moeilijk. Dus als ze die vraag of die opdracht niet helemaal correct hadden, dan begrijpen we ook waarom ze die 158 punten niet hebben gehaald. Sharon Sarijan Chokro, beleidsadviseur op het ministerie van Binnenlandse Zaken. Dit ministerie heeft VOJ-leerlingen van Brokopondo beloond voor prestaties die ze hebben geleverd bij de toets over gender en gendervraagstukken.